Goedemiddag, met Sjoerd Jelle Weersmacht van de Groene Apotheek. Ja, zeker. Wat is uw adres? Momentje. Doei. Mijn naam is Sjoerd Jelle Weersma. Ik ben hier in de wijk Overgeleien begonnen met de stichting De Groene Apotheek. De Groene Apotheek die staat klaar voor mensen om te helpen met tuintjes voor weinig geld. En we houden zwerfvuilacties om de buurt schoon te maken. En we hebben bijvoorbeeld nog een ploegtuin. Het fleurt de wijk op. Daar zien we een foto van Inge Koch, dat is mijn overleden vriendin. En medeoprichter en bedenkster van de Groene Apotheek. De tuin was echt haar kindje. Laten we goed op de tuin passen. Laten we ons werk doen en zo. Er zijn ook mensen zeggen, ja, waarom stop je er niet mee? Maar ik vind het belangrijk dat andere mensen al geholpen worden op dit gebied. Het sociale aspect hier is dat we hier mensen ontvangen uit de buurt. Gewoon voor een praatje. Vaak ook mensen die eenzaam zijn, die ook even met iemand anders kunnen praten. Die Griekerkstraat, heb je hem die al deed of niet? Nee, die komt volgende week aan de beurt. Ja, ik vind het super mooi waar jullie mee bezig zijn, want vuil trekt vuil aan. Maar dat werkt andersom ook zo, als een tuin netjes is. Ja. Ja, dat zijn de zaadjes die we vorige week gezaaid hebben. Kinderen die meegedaan hebben, die zeiden de volgende dag tegen andere kinderen van, hey, dat mag je niet op straat gooien, dat moet je in de prullenbak gooien. Oh nee! Echt wel. Hi, Adrie. Ik zou heel graag het gras weer even gemaaid hebben. Ja, zie je het? Wil je eerst een bakje koffie? Of nee, we gaan eerst even doen. Ik ben er heel blij mee dat ze toch eigenlijk elke 14 dagen in de buurt langskomen. En even je tuintje onderhouden, het onkruid. Als je je tuin een beetje netjes hebt, het eerste aangezicht, dan leef je ook prettiger. Het was een mooie dag, ja. Mocht je dit zelf ook willen in je eigen buurt, dan ga met je buren praten. En of met de woonconsulent. Een hele mooie buurt, begin bij jezelf.